Vandaag ga ik wandelen met Wim Derks uit Panningen. Na een intuïtieve inleving veranderde zijn hele leven. Na jaren gekampt te hebben met de zware gevolgen van ziekte, heeft hij hier tegenwoordig nauwelijks meer last van. Het lijkt een wonder, maar Wim denkt hier anders over. Welkom bij Met Hart en Ziel. Zonder concrete plannen vertrok Wim Derks ongeveer 15 jaar geleden naar Indonesië. Ja, achteraf gezien was het voor mij duidelijk. Want voordat ik vertrok uit Nederland, had ik zoiets van, ik ga naar niks op zoek. Ik had het hier naar mijn zin. Maar ik had gewoon een ingeving gekregen en dat had te maken eigenlijk, ik was toch een jaar of 5, lag ik 17 tot 20 uur van de dag op de bank tussen de kussens met ME in fibromyalgie. En in die tussentijd heb ik 2 keer een boodschap gekregen van een tijdje uit Nederland weg te gaan, te stoppen met therapieën, diëten, alternatieve dokter. En dan zou ik binnen een maand of 3 zou ik genezen kunnen zijn, of zo goed als genezen kunnen zijn. Waarom bent u teruggekomen naar Nederland? Nou, de eerste keer ik had maar een jaarticket. En net voordat ik dus terugkwam, was ik in een AIDS-project beland waar ik vrijwilligerswerk deed. En daar had ik dus nog een belofte staan voor een jonge vrouw, dat ik die ook nog tot haar dood zou willen begeleiden, omdat ik dus 2 anderen ook al begeleid had, helemaal tot de dood. Dus dat was de reden dus dat ik weer terug ben gegaan naar Thailand. Dus eigenlijk in een hele korte tijd heel veel gebeurd. Ongeluk, gevangenis gezeten, AIDS-project en toch weer terug. En toen ben ik nog 4,5 jaar zeker weggebleven. Ik ben pas in 2007, april 2007 teruggekomen. En wat was de reden daarvan dat u toen toch definitief naar Nederland kwam? Nou, ik kreeg ook een ingeving en die ingeving die hield eigenlijk min of meer in van zorg dat je weer voor de 12e april terug bent, want dan zou mijn moeder 89 jaar worden. En eigenlijk was het een beetje een rare ingeving, maar misschien als ik iets anders in had gekregen, dat ik het niet had gedaan, wie weet. En toen heb ik in feite binnen toch een dag of 8, 9, terwijl dat eigenlijk normaal heel moeilijk was, heb ik toch een ticket gekregen en ik was de 11e was ik terug. Dus ik ben in april 2007 weer hier in Nederland. Hoe zag het leven er eigenlijk uit voor die ingeving? Nou ja, hoe zag het leven? Ik heb ontzettend veel met ziektes te maken gehad, ook onverklaarbare en nooit geweten waar het eigenlijk vanaf kwam. Ik had plezier aan mijn werk, maar er ging iedere keer iets fout. Dus ik wist gewoon niet waar het vandaan kwam. En totdat ik dus die laatste ziektes kreeg en die ingeving van een tijdje weg te gaan, toen kwam ik tot de ontdekking dus dat er voor mij een hele andere weg te bewandelen was als dat het voorheen was. Dus gehoor geven aan mijn ingeving en mijn gedachten. En toen ik daar mee bezig ben gaan houden, toen is het me eigenlijk alles wat op mijn pad is gekomen, al was het ook minder leuk, toch iedere keer zeg maar op een positieve manier verlopen. Want hoe beleefde u het leven voordat u wegging naar Indonesië? Nou, ik was al op de goede weg, tenminste ik had het gevoel van, ik luister naar mezelf, maar ik kreeg toch nog signaaltjes die ik eerst niet begreep. En aan de hand van dus wat er zich iedere keer afspeelde, kwam ik steeds meer tot ontdekking, puur om mijn gevoel afgaan en dat niet meer bang te zijn van dus wat ik ook doe, dat het op niks uitloopt, ongeacht wat er gebeurde.
Want voelde u zich wel thuis hier? Nou, dat heb ik jaren me totaal niet op dit wereldje thuis gevoeld. Ik dacht, wat doe ik hier eigenlijk? Ik wist niet wie ik zelf was. En doordat ik dus allerlei, ook met therapieën en zo te maken heb gehad, ben ik erachter gekomen. Dus dat mijn weg misschien anders als anderen waren. Maar dat ik die maar te volgen had en me niet met anderen bezig hoefde te houden wat die van mij wel of niet dachten. Omdat dat dus eigenlijk altijd weer fout liep. En dat was het enige waarom dat ik dus voor mijn eigen weg heb gekozen. En wat bedoelt u met fout liep? Nou ja, dat ik het anderen misschien alleen maar naar de zin zou maken, maar mezelf niet. Vandaar dus dat ik ook niet gelukkig was. En toen ik mijn eigen weg ben gaan volgen, dan krijg je zelfvertrouwen, geloof in je eigen. En ongeacht welke richting dat ik uit te gaan heb, die durf ik ook te nemen. En hield u van tevoren altijd veel rekening met andere mensen? Ja, ja. Ja, maar ik was ook iemand die ontzettend veel van anderen oppakte zonder het te weten. Wat bedoelt u, oppakken? Noem maar iets, onrechtvaardigheid, oneerlijkheid, noem maar eens al die dingen, daar kon ik eigenlijk zelf niet tegen. Dus eigenlijk was het van hoe die wereld in elkaar stak. Maar ja, het heeft geen enkele zin om je bezig te houden met de wereld te verbeteren. Je zal het eerst bij jezelf moeten vinden. En als je van dat punt uit dat doet wat je te doen hebt, dan doe je in feite al meer als genoeg. Nou, in mezelf was er al veel langer wat veranderd. Alleen toen besefte ik nog niet dat ik dus zeg maar, voordat ik dus die ME in fibromyalgie kreeg, was ik dus via de gemeente had ik de mogelijkheid gekregen om zakelijk zelf iets op te bouwen. En op een gegeven moment toen ik daarmee bezig was, toen voelde ik gewoon moe en geen energie. Dus ik had mijn huisarts gewoon alleen maar gebeld of er meerdere mensen waren die dus zeg maar ook zo'nzelfde klachten hadden. En toen vertelden ze mij van ja, er zit toch een virus in de lucht, bekijk het nog maar eens 2 weken. Maar mocht het daarna niet beter zijn, dan moet je toch maar eens even terugkomen. Maar na 2 dagen had ik zoiets, ik maak gelijk een afspraak. En een afspraak gemaakt en toen kwam ik bij haar op het spreekuur en toen zei ik heb de 2e keer ziekte van Pfeiffer. Ja, maar zegt ze, dat kan niet. Ja, ik zeg toch, weet ik heb die weer. Ja, maar die krijg je nooit of 1 keer. En na 1 keer dan bouwt het lichaam immuunstoffen op. Dus dan krijg je ze geen 2e keer. Maar ja, om je gerust te stellen en om toch zeker te zijn, dan laten we bloed prikken. En de week erop, tussen 12 en 2, dan zou ik gewoon even thuis moeten zijn, want dan zou ze over de uitslag bellen. En dat bleek inderdaad, toen zei ze, sorry, zei ze, maar je hebt gelijk, je hebt Pfeiffer. En daar is die ME uit voortgevloeid. En wat ik dus achteraf, dus door de jaren heen, zeg maar, heb opgemerkt, dat ongeacht waar ik mee bezig was, want ook in dat werk voordat ik die Pfeiffer kreeg, dat deed ik met plezier. Ik was gewoon 's morgens om 5 uur, half 6 was ik al op. 's Avonds tot 8, 9 uur was ik gewoon door aan het gaan. Ik deed met plezier en toch werd ik ziek. En dat had ik al meerdere jaren of meerdere keren met ziek zijn, hè? Dat ik er plezier aan had. Waarom word ik dan ziek? Want iemand die het werk niet tot hier, maar bijvoorbeeld tot erboven heeft zitten, ja, dan is het logisch dat die ziek wordt. Dus ik begreep er helemaal niks van. Het was eigenlijk een hele verkeerde wereld. En achteraf, na alles wat er gebeurd is, ben ik erachter gekomen, hè? Ik mag niks afmaken. Want ik voel me heel gauw overal thuis. Niks afmaken? Ja, ik voel me overal heel gauw thuis en als ik er thuis voel, dan blijf ik zitten. En aangezien dus dat als ik blijf zitten en ik heb andere dingen te doen, dan krijg ik wel een signaaltje. Of zijn die dan niet altijd even mooi of even leuk? En toen ik dan niet in de gaten had dat het daarmee te maken had, ja, dan vraag je iedere keer af, ja, maar waarom is dat eigenlijk? Nou, en dat is de laatste jaren allemaal zo duidelijk geworden dat het gewoon staat als een huis van, als ik geroepen word om het zo maar te noemen, dan heb ik weer te gaan. Wat heeft de reis of het volgen van uw intuïtie u uiteindelijk opgeleverd? Nou sowieso van vertrouw op je gevoel, geloof in jezelf. Want ongeacht in welke situatie dat je verzeild raakt, bent uiteindelijk altijd overwinnaar.
En wat nog meer mij op is gevallen, dus er is heel veel gebeurd, ook dus dat er heel veel jaloezie of dat er tegenwerking, complot, noem maar iets allemaal op. Kunt u een voorbeeld noemen? Ja, noem maar iets in dat ongeluk, zeg maar toen ik dus gearresteerd werd. Toen zou eigenlijk die familie van degene waar die Jeep ook van was, die zou ook meehelpen en weet ik wat allemaal, om mij en ook de slachtoffers, maar ook mee te helpen. Maar daar is gewoon allemaal helemaal niks van terechtgekomen. Plus dat ik zat heel ver van iedereen vandaan. En ik had gewoon zoiets van, in eerste instantie toen dat ongeluk gebeurde, van ja, maar waarom gebeurt het nu? En nu luister ik naar mezelf. En heb ik zo naar boven gekeken van zo die lieve God van, waarom gebeurt me dat eigenlijk? En waarom denkt u dat het gebeurde? Nou, laat ik het zo zeggen, en toen heb ik daar gewoon 2 hele moeilijke momenten gekend. Mm-hmm. En op een gegeven moment toen had ik zoiets van, ja, ik kan me wel daarin weg laten zakken. Mm-hmm. Maar ja, dan wordt het wel alleen maar erger. Ik was afhankelijk van anderen. Maar ik had zoiets van, nou ja, ik ben nog niet op zoek geweest. Dus als ik nergens naar op zoek ben, of dat ik het hier niet naar mijn zin heb, dat ik daarom weg ben gegaan, dan zou het inderdaad, dan zou je de problemen meenemen. En toen had ik zoiets van, waar maak ik me eigenlijk zorgen om? Ik heb gewoon naar mezelf geluisterd. En dat komt wel goed. En vanaf dat moment was ik ook niet meer te raken, ongeacht hoe scheef alles ook liep, maakt allemaal niks uit. Dus, en voor sommige mensen die boeken gelezen hebben, die ik pas later geschreven heb, die zeiden wel eens van, volgens mij heb je met plezier erachter gezeten. Ik zeg, ja, ik kan het niet helemaal ontkennen, maar ik was toch afhankelijk van anderen, dus ik maakte wel wat ik ervan maken kon. Wat verwachtte u eigenlijk van de reis? Ik verwacht eigenlijk helemaal niks. Ik heb gewoon alleen maar op mijn gevoel ben ik afgegaan. En dat zeg maar, door dat te volgen, erop te vertrouwen en te geloven, heb ik gewoon mijn leven zeg maar laten verlopen. En hebt u nou nooit getwijfeld? Nee, eigenlijk niet. Ja, het enige toen zeg maar die moeilijke momenten die ik gekend heb, maar van daarna niet meer. Dus puur vanuit je gevoel? Ja. Mm-hmm. En als u nu terugkijkt, kunt u op dit moment zeggen wat dan uw levensmotto is? Nou, gewoon door die ervaringen en die bevindingen die ik allemaal mee heb gemaakt, zou ik gewoon heel graag andere mensen ook kunnen aanreiken, waardoor dat ze ook heel anders in hun leven kunnen staan. En als u dat kunt samenvatten tot 1 levensmotto, wat zou u dan zeggen? Kwaliteit van een leven in deze tijden van ontdek je eigen doel en leven op aarde.